Ja, we zijn blij deze morgen dat we door middel van de moderne techniek aanwezig kunnen zijn in deze doopdienst waarin Alexandra Smit gedoopt zal worden. En we zijn bovenal de Heer dankbaar voor wat Hij in haar hart heeft gedaan en wat Hij gedaan heeft juist toen ze in de gemeente van Albina was. Het blijkt of de familie Smit toch een bijzondere band heeft met Albina. En daar willen we u bijzonder groeten vanuit Albina. En dat we betrokken mogen zijn bij deze doopdienst. En ik zou nu het woord bijzonder willen richten tot Alexandra. En ik zou een stukje willen lezen uit Colossenzen 2 vers 6 en 7. Nu gij Christus Jezus de Heer aanvaard hebt, wandelt in hem, geworteld en dan opgebouwd wordend in hem, bevestigd wordend in het geloof, zoals u geleerd is, overvloeiende in dankzegging. Alexandra, de Heer heeft iets aan je hart gedaan. En jij hebt je hart geopend, je hebt hem aanvaard als je verlosser. En nu geeft de Heer door zijn woord dit, dat je door moet gaan, je moet wandelen. Je moet verder gaan met de Heer. Het is niet alleen maar de doop. Doop is niet het einde, maar een begin van een weg met de Heer. Wandel die weg en dat je opgebouwd wordt, sterk wordt, diepe wortels maakt in de Heer Jezus, opdat je vrucht kan dragen en dat je leven tot dienst van de Heer Jezus mag zijn. En dat je overvloeiender mag zijn in dankzegging aan de Heer Jezus. En ik zou het bijzonder willen richten ook tot de vader en moeder en broer, dat zij ook dit nieuwe leven mogen zien en ervan mogen genieten, maar ook zelf mogen deel hebben en vrucht zullen dragen voor de Heer Jezus. Ik wens u nog een heel gezegende dienst en een bijzondere zegen voor Alexandra, die daar op deze morgen gedoopt wordt. We denken aan u mee als wij morgen bij elkaar zijn in de dienst op Albina. En we willen u groeten en uw Gods zegen toewensen.